Elke dag op PNM brengen Anne of Josje een verhaal in het dialect. Herkenbaar, verrassend en het zit zich aan het denken. Vandaag het verhaal met de titel Voorlezen. Vroeger wordt er nog voorgelezen. Wie ik klein was bij oma op de schoot. Voor het slapen gewoon door pap of mama per rang van mijn bed. Zo had je bij het verhaal van Pissie. Dat was een meisje dat een beetje anders was dan de gewone kindjes. Ze had 3 stertjes boven op de kop, geen 2, en haar vriendje heet Freek. In het boek van Pissie stonden veel meer verhalen, zoals dat over mevrouw van voren achterkank. Die ging naar een restaurant en bestelde daar boerenwoer met zoete kou. Wat dat voor eten was, of het wel te eten was, wist niemand. Maar ze kreeg het wel voor haar naast. Als kind had ik er wel een voorstelling van en dacht dat het niet te eten zou zijn. Maar het hadden zo leuk, boerenwoer met zoete kou. Het boek van Pissie staat nog bij mij in de kas, omdat ik het niet weg kan doen. Al hing het met leuk op plaats dan een. Omdat er zoveel schone herinneringen aan zitten. Herinneringen aan mijn heerlijke, onbezorgde jeugd. Geen grote mensenzorgen. Alleen maar lekker in die eigen fantasiewereld rondtoemelen. Hoe alles kan. Gevoel van geborgenheid. Als oudste en hoes zat ik als eerste op de school. Hoe gelukkig ook voorgelezen wordt. Daar kon ik me echt richtig op verheugen. Meestal op het eind van de week. In de 2e klas zaten mijn klein broertje en mijn zus nog niet op de school. En die wisten krek, als buurtje van mijn school, wanneer de meester voor ging lezen. Ik zal er wel over verteld hebben aan hoes. En vanuit mijn ooghoek zag ik die 2 dan weer aankomen. Eine in de bolderker en een andere trok. En dan bleven die net zo lang voor de raam van ons klas paraderen, wist dat de meester ze uitnodigde om binnen te komen, om te loesteren. Toen spinste die zich natuurlijk op. En ik vond het verschrikkelijk. Waar zich eindelijk groeiden op de basisschool, kwamen die 2 mij nog na. Wie is in de klas? Even weg van thuis, hoe ik veel verdriet voelde en dik kwaad was. Want mijn papa was die zomaar doodgegaan. Op de school voelde het veilig en vertrouwd. Daar kon me niks ergs gebeuren. En dan zaten die 2 dus in de klas. Nemen ze er moeilijk over. Ik geloof dat ze het wel leuk vonden. Dus wat kon ik ervan zeggen? Mijn klasgenootjes vonden dat een afleiding, die 2 snotnazen. Ik zal ze toen toch wel flink goed gesjoept hebben. Nou ik groot ben, snap ik het wel. Die 2 waren net zo gek op voorlezen als ik. Als maar mij door de kop niet naar staan. En onze meester kon machtig vertellen, met zoveel gevoel en inlevingsvermogen, dat ik er gans in kon duiken en er even niks anders meer bestond. Het allerschoonste moment van de week. In de 5e klas zei een juffrouw, die kon voorlezen als geen ander. Die maakte er een gans ritueel van. Op haar vaste voorleesplak, schuins voor de klas, neven de deur, met haar boek zo halverwege het lief, zodat het haar gezicht nog kon te zien. En dan zoet ze 4 rechtop, de beinen nijland schuins overeind, en zoet ze wie een echte koningin. En honger het vertellen ze deze met één hank, de 2 panden van haar vestje zo overeind. Ook zo'n gebaar, en haar stem, machtig schoon met te maken. Hoe de meester met gebaren en zijn ganse lief het verhaal vertelde en uitbeelde, kost mijn juffrouw dat alleen met haar stem, de toon en haar houding, en dan kost hij een klas van 40 kinderen stilhouden. Die verhalen hebben indruk op mij gemaakt. Want van alle gebeurtenissen van wie ik nog kind was, hebben die voorleesmomenten in de klas grote betekenis voor mij gehad. Die nou nog gelden, in deze dag. Nou alles ineens anders is, kregen veel dingen weer opnieuw betekenis. Veel dat altijd zo gewoon was, werd opeens bijzonder. We werden teruggeworpen op onszelf en op de andere mensen. Kleine gebaren werden gezien en gewaardeerd. Niks gebeurt zomaar. We werden ons gewaar van wat we allemaal iedere dag in de schoot geworpen kregen. Zomaar een vriendelijke goeiedag van iemand op de straat.
De zon die ons warmt en ontiegelijk goed uit. De groene bladjes die weer verschijnen. De musken smergens vroeg, die boeten jubelen. Voor mij. Dat uit me denken aan de poesiealbum, die ik van iedereen rondging door de ganse klas. En dan mocht ze erin schrijven. Een zelf verzonnen versje of gejat van een zangers. Een klein en bijzonder buksje, hoe mijn ouders, de juffrouw en de mister, klasgenootjes, familie en kinderen uit de buurt in mochten schrijven. Dat vond ik iedere keer wel spannend, wat hij eens geschreven heeft voor mij in mijn poesie. En soms, als het een meisje was wat 2 klassen hoger zo dan zich, dan voelde ik me heel gruts. En niet alleen naar wat er geschreven stond, de versieringen. Soms, als ik het get kaal vond, dan gaf ik het zelf extra kleur met een stift. Anderen die kleurden de eerste letter van iedere zin of tekenden er hertjes bij. En poesiepletjes natuurlijk, met of zonder glitter. Van de juf kreeg ik dukker een gries keertje voor als ik netjes gewerkt heb. Bij zoveel gesperde keertjes kreeg ik dan een poesiepletje. In de poesiealbum kregen ze voor niks. Daarvoor hoefde ik niks te doen, niet eens extra mijn best. Een versje uit mijn poesie, dat ons nou misschien een klein beetje blij maakt, daar wil ik dit verhaal met afsluiten. Hou van kleine dingen, van een vogeltje dat zingt, van de bloemetjes die bloeien, van een vlindertje dat stoeit. Hou ervan, al is het klein, en je zult gelukkig zijn.